Vorige keer in de Battle of Africa. Zon, zee, strand en een blauwe lucht waar je u tegen zegt. Dat is Ponta d'Oro in de notendop. De teams gingen kort na aankomst deze kustplaats op Ocean Safari. Op zoek naar bultrugwalvissen. En van dat varen krijg je volgens mij best wel een droge keel. Gelukkig was daar de booze balance. Veel bier, veel balanceren en veel opgezette blaasjes. Even op brand zitten de wc, hè? Cheers. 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 Risico, risico. Vindicat bleek de sterkste lever te hebben en ging er met de winst en een kater vandoor. Met nog maar 2 battles te gaan, neemt de spanning toe terwijl de kandidaten afreizen naar de laatste bestemming van deze reis. Maputo. 3 landen, 4 verenigingen, 1 winnaar. In 1 week tijd nemen deze strijders tegen elkaar op voor de felbegeerde prijs. De eer om jezelf het listigste koor van Nederland te noemen. Welkom bij de Battle of Africa. Met de buikjes nog vol bier en pizza laten we Ponta d'Oro achter ons en maken we vaart naar Maputo, de parel van de Indische Oceaan. Een stad die ontzettend veel eer doet aan zijn naam. Met een werkelijk magische ligging aan zee en een sterk historisch karakter is er geen betere plaats voor de volgende battle. Een heuse kennistest. Bob Dia, welkom in Maputo, de hoofdstad van Mozambique en ook de eindbestemming van de Battle of Africa. Finalisten gaan zich hier onderdompelen in de historie van de stad en het land. En daar gaan we ze later op testen. Morgen gaan we de grote finale spelen. Strijders, ik wil jullie introduceren aan Handy. Hij is een tourguide hier in de Old Town van Mozambique. Hij gaat jullie uitleggen over de historie van de stad en het land. En daar zullen jullie vervolgens vanavond op getest worden in een heuse pubquiz. We gaan nu een paar uur door de stad lopen en daarna een biertje drinken en jullie dus testen. Samora Moses Machel became the first president of Mozambique because the founder of Frelimo, Eduardo Mondlane, didn't get to sit Het doet me een independently. beetje denken aan de geschiedenisles van vroeger. Een van de leukste vakken. Interessant. Verlies je af en toe korte concentratie. Maar het is een mooie stad. Hij kan het goed vertellen. Er worden braaf notities gemaakt. Het lijkt erop dat de kandidaten er vrij weinig moeite mee hebben om na zo'n studievrije week de schoolbanken weer in te duiken. Normaal gesproken zou ik zeggen, we zien wel hoe tijdens de challenge loopt, maar het kan geen kwaad ze alvast een beetje te overhoren. Ja, ik weet niet hoe die heet. Kom van die rivier af in elk geval. Alleen iets met die baai. Iets met die baai. Ja, oké. Niet helemaal het juiste antwoord, maar goed. We zijn nog maar net onderweg. Ik ben een beetje... ik ben niet goed uitgerust. Ja, want altijd heel gezellig. We gaan een paar biertjes drinken. Ik ben aan het vallen. Oscar, ik maak een grap. Ik heb er denk ik 4-3 of zo. Named Gustavo Eiffel, the same guy from the Statue of Liberty in New York and the Eiffel Tower in Paris. It's the same guy who designed this. Ja, ik weet hem. En hoe heet die vent die aan het uitleggen is? Handy. Zij wisten het niet. Ik wel. Vasco da Gama, that was the first name of the park. But in 1975, as they were changing everything, they also decided to change the name of this park. They renamed it Tunduru. Tunduru, Tunduru, Tunduru. Andy, how do you think they're doing? Do you think they'll do well? They're doing very well, very well. You see them very aggressively taking notes. They're writing down everything. Yes, and very excited as well. Okay, cool. Ik vind het wel interessant. Hij vertelt veel. Ik ben benieuwd of het allemaal een beetje bij vlakken. Ik ben zelf niet zo heel goed in topografie. Dus ik hoop dat bellen dat wel een beetje kan. Prima, als jij het zegt Matthijs. Even polshoogte nemen bij Bel. Ja, ik ben niet aan het slapen. Ik moet wel goed aan het opletten. Alle gekheid op een stokje. Het is natuurlijk logisch dat niet alles even goed blijft plakken. Mozambique kent immers een lange geschiedenis. Sterker nog, ik heb ook niet alles even goed meegekregen. God, ik heb zo goed zitten opletten. Ja, nu overval je me. Nu overval je me.
Joaquim Mozinho de Albuquerque. Can you say it? Can you repeat? Mozinho de Albuquerque. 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 Exactly. De teams laten alles even bezinken. Maar het lijkt erop dat deze geschiedenisles veel bij Janna heeft losgemaakt. Zo erg zelfs dat zij nu losgemaakt moet worden. Ja, Is dit serieus? ja, jij moet op de... Hij gaat. Oké, 3, 2... Trek je niet mee? Oké, 3, 2, 1... Waarom heb je je voet überhaupt daarin gedaan? Een goede vraag van cameraman Wafik. Maar niet één die in deze pubquiz beantwoord zal worden. Andy, thanks a lot. We hebben een mooie tour gehad. We hebben veel kennis tot ons genomen. We gaan nu de pub opzoeken om die kennis te gaan testen. Op naar de pub. We gaan een pubquiz spelen. Jullie zijn vanmiddag overdonderd met kennis. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie ervan hebben onthouden. Dus we gaan jullie testen op die kennis. Als je je notitieblokje erbij wil halen, heb je 3 seconden om antwoord te geven. Daarna mag iemand anders antwoord gaan geven, ja? Als je het goed hebt, +1. Als je het fout hebt, -1. Nou, bij ons zit het allemaal echt vastgelast in ons kop. Onze strategie voor de avond is dat bellen gewoon slim is en ik heb een notitieboekje. En daarom gaan wij wel winnen. Nice. Dit wordt nu, we zeggen het vaak en we zeggen het al de hele week, maar dit wordt net. Wij gaan winnen vandaag. Ja, wij gaan echt winnen. Oké, vraag 1. Hoeveel inwoners stellen Maputo en Mozambique? Ja, hij was eerst. Oké, Maputo, de stad of de provincie? De stad heeft er 1 miljoen en Mozambique heeft 31 miljoen. Oh, ik ben ontzettend genoeg! Vraag 2. Wat zijn de voormalige namen van de stad Maputo? Oh, kut. Je hebt het net tegen me gezegd, met B op het achtergrond. Lago B en daarna heb je nog... daarna heb je Maputo. En daarna heb je ook nog... Je mag hem overnemen. Eerste is B de la Boya B. Tweede is Lorenzo Marcus. En derde is Maputo. Oh, ik heb hier staan. Yes! Yes! En minpuntje voor Delft. Ja, en mijn puntje verteld. Wie is de eerst gekozen president van Mozambique? Samora Machel. Die is niet gekozen. Dit gekozen. Gustavo. Het is geen Gustavo, het is Gustav. Frelimo, die laatste, D. Frelimo. Ja. Dat is een kapitein en die heet Louis Fernandez. Hoe helpt de baobabboom de Mozambicanen in contact te staan met hun pre-koloniale roots? Dan doen ze eerst van die stukjes stof eraan en daarna dan gaan ze daar een koel voor of zo. En dan gaan ze elke keer terug. Het zijn van de, het zijn animisten. Nu is hij goed. Oh, nu is hij goed. Dat moet scoren. Wat een passie! Ik had niet gedacht dat de deelnemers zo gepassioneerd zouden zijn over een tentamen. Maar goed, het is mooi geweest. UC is uiteindelijk geëindigd op 4 punten. Dat is wij. Vindicat ook op 4 punten. DC op 1 punt. Ik vind in de plus geëindigd positief. Wij? Minerva is uiteindelijk op 8 punten. De dames van Minerva hebben een 10 voor Topo en gaan er met de winst vandoor. De jongens van USC krijgen van mij een dikke 8, gevolgd door Vindicat en DSC mag het met een 5,5 doen. Maar ach, dat is ook voldoende. Jongens, dit was hem dan. De Historical Town Tour Pub Quiz in Maputo. Minerva heeft gewonnen. Gefeliciteerd dames. De eerste wedstrijd die jullie hebben gewonnen. Hoe voelt het? Ja, fijn. Die hadden wij even nodig. Gefeliciteerd. Thanks. Tot morgen bij de finale. Vindicat heeft een kleine voorsprong op USC in deze wedstrijd, gevolgd door DSC en Minerva. Morgen wordt alles beslist in de finale. De spanning is om te snijden. Volgende keer in de Battle of Africa. Na 3 landen, 5 battles en heel wat afgelegde kilometers is het zover. De allesbepalende finale van de Battle of Africa. Welkom strijders hier bij het mooiste treinstation van Afrika. In een reeks challenges worden de teams nog 1 keer op hun snelheid, intellect en listigheid getest. Welk team wil het meest? Welk duo zet alles op alles om de strijd te winnen? Gaan we dan jongens. De
winnaars van de Battle of Africa 2019 met 41 punten. Check het de volgende keer in de ontknoping van de Battle of Africa. Hoe doe je dit? Zo leuk dit.